Ik ben Jean-Pierre Verlimmers, de platenbaas van Limburg. En dit is mijn platenkast van 2021. Lolita. My face is like a cubist painting. Een bandnaam die je best niet te veel googelt of de Belgische geheime dienst staat voor je deur. Wear your socks. De eerste keer dat ik Lolita zag was op een bonte avond van de Giro van Zonhoven. Ik heb die meteen een contract onder de neus geduwd. Daarna hebben ze me wel gevraagd of ik het kampterrein wou verlaten. Ze vond het nogal raar dat er een oude man rondliep. So raking. Lolita, allemaal goed en wel, hè, maar ik dacht dat die muziek toch een beetje meer 50 hertz kon gebruiken. Dus we hebben een remix gemaakt, de 50 hertz remix. En ze zeggen van, waarom doen we dat? Ik zeg, als ik 50 hertz wil, dan zet ik daar 50 hertz op!